De olifant is aan op komst. Inside of the river, around 20 minutes, laying inside the water. That's all the mahout, all the elephant keeper, that's all the name of the elephant, and the elephant is coming to the Talo River in there. We gaan olifantjes wassen. Schout zeker dat water? Ja. Oh, gewoon hier dan deze, die eerste. Er zijn maar niet zoveel mensen aan. Of die laatste? Kies maar. Moet je een beetje opzij gaan? Ja. Nu beweegt hij. Ja, dat je mij geen staampje hebt, hè? Ja, ik ben hè? Ja, ja. Is hij nog bezig? Want hij is precies uitgevallen. Ja. Ah ja. Die voelen eigenlijk echt zacht. Oh, maar die pot, ik stond er bijna op. Doe een trein. Ja. Ja, ik heb mij getrokken.
Up to the lip on the front, it's gonna be you. Yeah. Yeah. One, two, three. Okay, I'm good. Thank you. Thank you. You're welcome. Elephant man, sorry. Sorry. I'm waiting. Sorry, madame. Good. What's your name, madame? Queen. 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 Ik vind dat goed toch? Ik denk het ook. Flap het. Die is echt grote. Gaan we die adopteren? Ja, als een nieuwe baby. Die is best goed strong, hè? Ja. Maar broers zijn deze. Ik vind eigenlijk dat die nu zo fel bij. Nee, ja. Ik vind dat dat goed mee valt. Oh my, die grote poten. Die heeft echt grote poten, hè? Dus daar is een female, hè? Een female. Ja, ik heb een feeling in de mouw, Dat is een koers, hè? Ja? Dat is slecht. Ja, doe maar. Echt mooi. Nee, die wil dat niet kloppen. En ik heb hem in de bek, hè? Ja. Ja, so no... Not in the front. No grinding fingers. Ja. Sophie! Ja, zie Ruby! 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 Can you open it? It's okay, eh? Yeah? Oh. Oh, it's okay. It's okay? Yeah, we go river tubing, so if it's wet, it's not so wet. Up, up, yeah, up, and just up, just up, and just up, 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 Hop, no, you get sick. You get sick. I'll kiss you. Okay. You want to do it? Yeah, do it. You. Yeah. You do nix. Okay. Super. Thank you. Yeah, it's okay.
Ja, je gaat komen, maar dat gaat ik niet goed. Vond je kajak toch gemakkelijker, zie? We zijn nu eigenlijk op binnenbanden van vrachtwagens de rivier af aan het gaan. Ja, maar er is een goede stroomversnelling. Ja, daar ga ik wel niet filmen, want als ik deze zin kwijt ben. Hey. Hey. Ja, maar dan gaat. Jij mij ook. Ja, dat gaan we. We gaan allebei naar daar. Hè. Ik hoor een stroomversnelling. Hè? Ik moet echt pissen. Welk? Pissen. Ik moet alles. Pissen, kakken, kotsen. Ik moet alles. Ik ben echt rot. Dat is veel te vermoeiend. Is dat een vierkant? En moe dat ik ben. Ja? Hé, hey, hé. Hey. Oh, pak hem mee, pak hem mee, pak hem mee. Oh, pas op, ik ga schat hem te wel opzij. Oh, kijk, ik moest hem boven, die ziet ook wel mooi. Oké, sorry. Wilt jij pas al? Ja, zullen we aan het filmen? Ik ga het wel doen. Yay! Oké, wacht, ik ga proberen te draaien. Ja. They see me tubing. They hate me. Zie ons hier in Indonesië. In de rivier vol met beesten. Rustig tuben. Awesome. Ik neem u mee, dat weet je wel. Ja, ik weet het, maar dat is goed, dat is goed. Ik heb vervoer, ik heb een chauffeur. We moeten toch naar rechts. Ja, want dat is ook weer een stroomversnelling. Ja, dan ga ik wel Oké, we zijn eruit. Amai, gisteren hebben we er zo lang over gedaan om erin te stappen en je moet echt wel van moeten erdoor. Ja, inderdaad. Het is niet spectaculair, maar... Dat is echt glad. Je moet je gewoon keigoed daar vasthouden en dan naar hier komen. Thank you.
dat glijdt, hè? Ja. Hier, hou even daar vast. Waar? Hier, kom nog wat dichter. Ik heb het, begin het koud te krijgen. Ja. Voor een hele tijd in dat water, ja. Mooi, hè? Mm-hmm. Ik denk dat we hier moeten zwemmen. As you can see, we had to swim against the currents, which is enormously difficult. The woman in front of us had a tremendous amount of difficulty going against this current. We had to help her at the end. Welk? Oh, ja. Ik ben nog aan het filmen. Ja. Nee. Stom? Wacht niet. Wait. Thank you. Thank you. Kom zelf, ik blijf vast staan. Stand here. I've got you. Thank you so much. Oh. Ja. En wat vond je ervan? Mooi, hè? Ja? Dat is leuk, hè? Ga we eten? Oké. Okay. En deze keer hebben we zicht op het zwembadje. Nice. En natuurlijk op de City of Medan hier op Sumatra. Yo guys, we zijn weer aan het einde van deze video gekomen, of van deze reeks. We zijn hier nu 5 dagen ter plaatse en morgen vertrekken we alweer van op Sumatra. Nee, niet richting huis natuurlijk, maar wel richting nog een verder gebied hier in Indonesië. Meer richting het zuidoosten ongeveer, naar Yogyakarta. En zoals Lindsay zegt, is het dus niet Sumatra, maar gaan we naar Java. En we gaan hier weg uit Sumatra. We zitten nu opnieuw in Medan, waar we ook vertrokken zijn. Met onze prachtige reis al ondertussen, dat we zoveel dingen hebben meegemaakt. Het lijkt wel alsof we hier al weken aan het rond vertoeven zijn, maar dat is dus niet zo. Namelijk dag 6 morgen. En dan gaan we dus inderdaad naar het eiland Java en gaan we dus naar Yogyakarta. Daar gaan we ook heel veel verschillende dingen doen. We gaan daar naar de Borobudur-tempel en zo. Dus we gaan nog heel veel leuke dingen doen daar. En ja, daar zullen jullie wel zien hoe het eruit ziet. En voor ons natuurlijk ook een verrassing hoe het daar allemaal gaat uitzien. Want we zijn er nog nooit geweest. Hier ook niet. Dit is een aanrader. Vooral Bukit Lawang. En de olifantenwassen en zo was zeer, zeer, zeer leuk. Een mooie ervaring. Een van de mooiste, denk ik, die je kan meenemen.
terug naar huis met heel veel foto- en filmmateriaal die je natuurlijk ook in deze video hebt kunnen zien. Nogmaals, bedankt om te kijken, guys. En ja, peace out, stay exploring. That's what it's all about. And I hope you guys will watch the next videos. Ik hoop dat jullie de volgende video's bekijken. Or the previous videos of this abandoned journey. Abandoned. Awesome and amazing journey. Not abandoned. Maar ja, dat is een mooie ervaring is. En ik hoop dat jullie deze video's al leuk vonden. En er gaan nog zoveel meer aankomen. So, stay tuned. Peace out. And keep exploring. Bye bye, and if you have the chance, come to Indonesia. Kom naar Indonesië, jongens, het is echt een moeite.